Dag aan alle kreeften, welkom voor jullie maandelijkse horoscoop voor het teken kreeft voor mei 2016. Een heel sociale maand voor de kreeften. Dus bekijk je dit nog in april en zeg je van op sociaal gebied is geen vette. In mei verbetert dit. In mei worden al je sociale huizen, want in de horoscoop heb je 12 verschillende huizen, 12 verschillende levensgebieden. Voor de kreeft worden al de sociale huizen opgelicht op een heel positieve manier. Ze staan in een positieve flow, allemaal in driehoeken verbonden met elkaar. En dat wil zeggen dat het sociale veel positiever gaat, maar ook veel dieper. Want Mercurius loopt wel retro in jullie 11e huis, het huis van vriendschappen en aspiraties. Dit zou betekenen dat je stilstaat bij een aantal vriendschappen. Dat je dus ook stilstaat bij een aantal doelstellingen die je misschien vroeger had gemaakt. Waarvan dat je zegt, het is niet echt haalbaar of het is niet realistisch. Dit gebeurt allemaal in de aardetekens. Dus alles wat niet realistisch is, wat niet haalbaar is, wordt gewoon niet meer in rekening gebracht. En dat is de bedoeling ook. Dat is de bedoeling van deze energie en al die aardetekens. Dus je zal, in het algemeen natuurlijk, gaan de kreeften zich in de maand mei gesteund voelen. Niet alleen door vrienden, maar ook door mensen in het algemeen die belangrijk zijn voor hun. Je begint heel goed te verstaan of te zien van wie is belangrijk, wie is minder belangrijk. En dat geeft jou een goed gevoel, een emotioneel goed gevoel. En jullie zijn een emotioneel teken, jullie zijn een waterteken. En als er zoveel aan de hand is in aardetekens, is dat leuk voor jullie, want dat is in evenwicht. Er zijn ook wat veranderingen op werkgebied. Dat is hetzelfde wat ik nu herhaal van in april. Ik wil niet te veel herhalen, maar Mars en Saturnus zijn nog steeds in jullie 6e huis. Dus het is nog steeds een goed moment om strategieën te ontwikkelen, om je gezondheid te verbeteren en om je werk te verbeteren. Maar op een zeer integere manier, op een zeer eerlijke manier, want anders what goes around comes around. En op een strategische, tragere manier is meer aangeraden dan dat je iets snel wilt doen. Dus een leuke maand in het algemeen voor kreeften. Geniet ervan. Geniet van het sociale. Ga weg met vrienden. Deel je doelstellingen en je toekomstplannen met vrienden en je zal er veel van kunnen profiteren en genieten. Bedankt voor het kijken en tot volgende maand.